Frans, waarom bent u hier bij het festival? Ah jongen, dat weet ik niet van. Dat is maar krijg hoe dat uitkomt. Ik ben hier samen verzeild raken, nou ja. En ik zit hier goed, nou ja, dan jou ik me direct maar wat al. Oh net. Hij zal een lekker bier komen. Nee, ik drink geen bier meer, hè. Oké. Nee, ik heb bier genoeg in mijn leven, joh. Dus hoe kijk je meer? Is dat wel? Vindt de muziek wel wat leuk? Nee. Ah jongen, het feest al uit. Het scoort niet door de kap heen en neer morgen. Nee, dit is me niks, ja. Nee. Haast komt de kast, vind je dat wel leuk? Wat zei je? De kast. Nee. Ik ben meer van man van country, wees wel. Ja, Johnny Cash weer strakjes, dat is beter. Dit gaat tegen, dat is niks. Dit doet hij zeer oneer. Ja. Hey. Waar komt dit op, zei daarin? Dit komt op RTV NOF. Oh, RTV NOS. Ja, nou dat is zelfs wel goed worden. Dat komt uit de Westrijn, dus het is altijd goed. Wat zei je? Komt uit de Westrijn. Oh ja, dat is zelfs wel goed worden. Dan is het altijd wel goed, ja. Zo, ja. Dank u wel, Frans. Hé? Dank u wel. Ja, nee, dat is maar genoeg, jong. Binnen, op het terras of waar dan ook. De simmer strielt uit die radio.